ging naar de horecaschool in Leeuwarden. En dat voldeed me niet. Toen begon Annie Ellis, maar die nam Hubert hierover. En toen heb ik gesolliciteerd. Dan kom je daar als 16-jarige jongen. En ik werd aangenomen. Zo is het een beetje begonnen te lopen. Ja. Ja, en hij is net bij diploma's en net bij een opleiding. Nee, niks. Dat kon vroeger nog wel. Hij moest meesten gebruiken en dan cursussen volgen. En dat kon alle binnen het bedrijf. Dus dat was hartstikke mooi. 50 jaar bij dezelfde baas. Hè? Ja, dat is al Ja, dat is... onvoorstelbaar. Nou, ja. Maar dat is net alleen nog aan mij. Het is de kracht van het bedrijf. Dat zit ik elke keer. En met alle plezier. Collega's, je moet er zelf ook een beetje sociaal wezen. Iedereen zijn waarde letten. Dan kom je het verste. Heb je nooit oerwagen om wat oors te doen? Nee. Eigenlijk net. Nee? Nee. Het is prachtig. Op fietsje. Wat wil je nou nog meer? Ik kon net reizen. Zo, ik ben wel eens uitzonderd geweest, dan werd het hier rustig. Dan gingen we naar het nevenbedrijf in Snit, bij Landindustrie. Daar heb ik wel een half jaar zitten. Nou, dan moet je verrekt wennen. Hij daar elk half uur in de auto zitten. Een uur dag is nou. Nou, dat weet ik net wend, joh. Ze moeten naar de BMW net verplaatsen. Ik ken Pieter al heel lang. Natuurlijk al vanaf 75 toen hij kwam te werken. Maar ik plakte nooit, ik als zwager zijnde. Oh ja? Maar Pieter heb ik mijn hele leven die weet al mooi maken. Ja. Ja. En mijn zuster van Pieter trouwens. Oké. Ja, heel toevallig dan. Maar ja, zo is het nog niet. Dan is het broodje niet. Ja, heel iets ja. Ja, maar en hoe is dat dan? Ik nog bij dezelfde werkjouwen? Ja, nou dat is altijd gezellig. We kennen elkaar tot uit de pen natuurlijk. Ja. De laatste 30 jaar is het alle persoonlijke beschermmiddelen. Nou, we werkerskunde, een bedrijfsbril, alles. En als je die gebruiken, dan is er... Ik heb er natuurlijk die eerste 25 jaar. Ik heb ook gehoord, dat werd je ook beschadigd. Ja, lawaai doof. Ja, wat wil je? Dan zit je in een tank te lasten en dan slaan ze aan de buitenkant met een hamer erop. Dan heb je helemaal niks in de eer. Nou, zulke dingen. Maar die heb je nou. Ja. Want dat ben wel de grote verhorings in die 50 Ja, jaar. zeker. Ja, en de machines, alles. Nou is Joert je allerlaatste dag dat je hier nog omrennen, hè? Ja, ik weet het wel. Ik heb allemaal wel dingen te doen. Bij de voetbalvereniging heb ik vrijwilligerswerk. En in de huis kan ik wel wat doen. Het hoeft niet meer. Nee. Als ik niet nog heb, dan pik ik het weer even op. Ja, druk wat oors. Ik mag graag fietsen. Nou, dan ging ik de natuur in. Genieten met vrouw en band. Ja, dat komt wel goed.